Ik was 4 maanden en het derde kind van mijn ouders. En die zijn daarvoor altijd naar Italië op vakantie gegaan. En mijn moeder zegt, nou, met 3 kleine kinderen in de zomer naar Italië in zo'n klein autootje, dat gaan we niet doen, we moeten wat anders zoeken. En zo kwamen ze op Ameland terecht. En ze waren op slag verliefd. Goudgele strand van Ameland. En ze zeggen, nou, dit is het gewoon. Ik ben geboren en getogen in Duitsland. En langzamerhand is dus de liefde ontstaan. Zowel bij mijn ouders voor het eiland, maar natuurlijk ook bij mij. Fantastische jeugd hier gehad. Alle vakanties volop genoten. De liefde voor het eiland was er al. We hadden zelf een accommodatie hier, zodat ik natuurlijk ook vrij regelmatig nog kon komen. In 1997 was ik met een stel vrienden hier. En die gingen op een gegeven moment weg. En toen dacht ik, nou mooi, nou is het eindelijk rustig. Nou kan ik van het eiland genieten zoals ik het altijd doe. En ik ben naar het Oert gegaan. En ik had mijn hond mee. En nou ja, zoals altijd laat ik die hond loslopen. Ja, hoe bedenk je het ook anders, hè? En ja, kom ik de terreinopzichter van het Friskeriet tegen. En die was er niet zo van gecharmeerd dat die hond losliep. Nou, en ik ben dan ook niet op mijn mondje gevallen. Dus ik heb ook netjes een antwoord gegeven van, nou ja, de beste man, dat is allemaal leuk en aardig. Maar die hond hoort toch ook bij de natuur, dus waarom moet hij vast? Nou, van het een kwam het andere. En in plaats van een bekeuring heb ik dus 's avonds een afspraak gehad voor een biertje. En ja, en daaruit voort is meer gekomen. En ondertussen zijn we getrouwd en woon ik vast hier op het eiland. Ik heb een bemiddelingsbureau in de verhuur van accommodaties. We werken 7 dagen in de week. Van meestal 9 tot een uur of 10, 10:30 's avonds. En dat 365 dagen. Dit is waarom ik dat werk kan doen. Als ik dit niet zou hebben, dan denk ik dat ik ook niet zo goed zou kunnen presteren in mijn werk. Dit is voor mij echt verstand op nul, genieten en alles even vergeten. Als je op het strand komt en je ziet eigenlijk alleen maar een vetter en de golven en zand en verder helemaal niets. Ja, mooier is toch niet? Dan denk je, ja, dit is fantastisch. Dat is vrijheid, dat is genieten van de elementen die wij hebben. En ondertussen woon ik hier al vast sinds 2001. En gelukkig en prima. En ik kon het niet beter treffen. Ik zeg, ik heb nog maar 1 weg. En dat is in een kist, in het crematorium. Maar verder ga ik hier niet weg. Dat heb ik al de hele tijd al gezegd. Dus nee.